daar leent de markt het nou echt voor. Ook qua moertje maar de fontein. Hij veroordeelt heel tijd. Daar krijgt wel even een lekker wat tekening weg. Want dat wil gewoon. We willen het even omrijden, we willen hem even vieren. Maar hij is prachtig. Tegentank alle jaar. Anne, Witte, Sietske, maar net al die mensen die hier omhoog gaan. En ik zou zeggen, geniet je ervan. Verrassend dichtbij. RTV